Ja, dit is de tulp die wij het meeste telden in Nieuw-Zeeland, Stronghold. Daar hadden we zo'n 4,5 hectare van. 4 jaar geleden gingen Stef en Babs hun droom achterna. Ze begonnen een tulpenkwekerij in Nieuw-Zeeland. Wat vind je zo mooi in Nieuw-Zeeland? De rust, de ruimte, de natuur, die bergen, hoe de tulpen daar groeien. De mensen zijn gewoon gemiddeld wat rustiger. Maar na 2 jaar werd hun droom verstoord. Stef kreeg lymfeklierkanker en onderging een intensieve behandeling in Nederland. Artsen voorspelden dat hij het niet zou overleven. Maar wonder boven wonder wist Stef te genezen. Yes, we hebben het overleefd en we gaan terug naar Nieuw-Zeeland, als het eerste wat we zeiden. Ja, dat ik te horen kreeg dat ik genezen was, dat was een ongelooflijk mooi moment. Ja. Dat is echt gigantisch mooi. De twee konden opnieuw hun droom achterna gaan. In augustus 2017 vertrokken ze voorgoed naar Nieuw-Zeeland. Maar ook dit keer viel hun droom in duigen. Omdat Stef kanker heeft gehad, kregen ze geen permanente verblijfsvergunning. En uiteindelijk kregen we een brief thuis van, sorry, maar u heeft kanker gehad. En die kans is ook aanwezig dat het weer terugkomt. En dan kost u heel veel voor het land. Ja, voor mij voelde het persoonlijk alsof dat iemand overleden was. Echt allebei heel stil en ook gewoon huilen. Van nou, is het nou echt serieus of... Ja, zijn er nog ergens toch nog kleine lettertjes of kunnen we toch nog ergens iets nog voor elkaar krijgen? Maar helaas, niets hielp. 2 weken geleden vertrok het stel definitief uit het land. Een enkeltje naar Nederland. Maar ondanks alles blijft het stel positief. Het gaat voorbij, dan denk ik dat we gewoon blij mogen zijn dat we alle drie gezond zijn. En dat we gewoon, maakt niet uit op waar ter wereld, want we komen er wel weer. Het was heel vervelend dat het niet doorging met de visums. En dat we weer terug moeten. Maar ik ben nog steeds erg dankbaar voor dat ik die behandelingen in mocht gaan. Dat het gelukt is en dat ik hier elke dag nog wakker word met een mooie lach. Dat je er nog bent. Dat is al iets heel moois.